Goedemorgen allemaal en welkom in het Limburgs Museum. We staan vandaag in de tentoonstelling Vandaar van Hier. We zijn bij elkaar gekomen om alle slachtoffers te herdenken die vielen in het voormalig Nederlands-Indië. Deze plek is heel bijzonder voor mij, want dit is een tentoonstelling gemaakt door 25 Indische en Molukse jongeren. En daarnaast is deze tentoonstelling samengesteld door Yvette Coppijn. En wat mij persoonlijk is bijgebleven, is dat de gebeurtenissen van toen nog steeds doorwerken in huidige generaties. De jongeren hebben een enorme kracht gevonden om het dialoog met hun ouders en hun grootouders aan te gaan. En ze zijn zo krachtig geweest om dit ook met ons te delen. Voordat ik het woord wil geven aan Yvette Coppijn, mag ik Shelly Lapré introduceren. Zij gaat de herdenking openen met een herdenkingsritueel. Ode aan Ibu. Ik ga een dans doen voor mijn overgrootmoeder Alima Binti Badarudin. Het enige wat ik van haar heb, is deze oude batikdoek. En een foto van haar met oma.
Bedankt Shelley Lapré voor deze prachtige manier om deze Indie-herdenking te openen. We vonden het belangrijk om de voorouders ook bij deze herdenking te betrekken. Dat is eigenlijk ook het uitgangspunt geweest voor de expositie van daar en van hier, die tot en met 5 september te zien is in het Limburgs Museum. En waarin Tracing Your Roots jongeren, in dit geval van Molukse Indische afkomst en woonachtig in Limburg, aan het woord komen over hun zoektocht naar hun voorouders en hun familiegeschiedenis. En ook daar gaan ze in het gesprek met en maken ze de verbinding met vorige generaties. En zien we hen ook in gesprek gaan met ouders, met grootouders, over de periode van oorlog, de periode van geweld. En dan heb ik het natuurlijk niet alleen over de Japanse bezetting, maar ook, en misschien soms zelfs wel juist, over de periode daarna, de Bersia-periode. Maar ook de onafhankelijkheidsoorlog die daarop volgde en waarin vele slachtoffers natuurlijk gevallen zijn. We zien op de tentoonstelling de jongeren in gesprek gaan met hun grootouders en hun ouders over dit pijnlijke en turbulente verleden. En dat is ook eigenlijk wat we hier met de Indie-herdenking willen doen. De verbinding maken tussen generaties, het gesprek aangaan over het verleden. Omdat ik ervan overtuigd ben, delen is heden. En als we het Indisch zwijgen, zoals we dat noemen, kunnen doorbreken. En we kunnen vrij uitpraten over wat ons is overkomen in onze familie, ontstaat er ook ruimte voor heling. En dat is zoals ik deze Indie-herdenking heel graag zou willen insteken. Ik ga vandaag in gesprek met 3 verschillende deelnemers aan de tentoonstelling. En zal ze dus ook vragen naar hun zoektocht naar hun familiegeschiedenis, hun voorouders. En hoe zij het hebben ervaren om dat gesprek met ouders en grootouders aan te gaan. Dan gaan we nu luisteren naar het lied Het Land van Toen van Amber Nefkens. Zij deed mee aan Tracing Your Roots, maar is ook zangeres en kleinkunstenares. En zij zette prachtige teksten van haar oma op muziek. Dat geldt ook voor dit lied, het openingslied van haar voorstelling, die ook Het Land van Toen heet. Oma is helaas vlak voor haar 100ste verjaardag overleden, maar zo is ze toch nog bij ons. Amber Nefkens. Ik ken een aardig plekje grond, voor mij het meeste waard. Waar bij vogelenzang ik bloemen vond, de mooiste op deze aard. De mooiste op deze aard. Waar vaders zorg mij heeft omringd, waar ik speelde aan moeders schoot. Het plekje waar ik graag aan denk, dat mij eens beschutting bood. Dat mij eens beschutting bood. Nu sta ik hier in Nederlands tuin, ver van mijn geboortegrond. Toch blijft in mijn herinnering de plaats waar mijn wieg eens stond. Schoon bergen hoog en zeeën diep mij scheiden van dat land. Met haar heb ik, zolang ik leef, een onverbreekbare band. En mocht ik eens dat land weer zien, in tropen zonneschijn, dan klinkt voor mij als welkomstgroet een wonderschoon refrein van kinderliedjes
gezongen in de zon. Voorbij is nu dat land van toen, waar ik mijn levensreis begon. Jerzy, ik begin bij jou. Jij bent een van de jongeren die mee heeft gedaan aan Tracing Your Roots Limburg. En uiteindelijk ook een plek heeft gekregen in deze tentoonstelling, zoals alle jongeren dat hebben. En jij hebt een hele bijzondere familiegeschiedenis. Want in jouw familie figureren niet 1 opa, maar figureren er 2 opa's uit Indië, Indonesië. Een heel mooi verhaal. Laten we beginnen bij de Indische opa, opa Lot. Hij is de opa die jij niet hebt gekend en die in Indië is gebleven toen hij voor de keuze stond om of de Nederlandse nationaliteit aan te nemen en naar Nederland te vertrekken, of te blijven en de Indonesische aan te nemen. Je bent in Tracing Your Roots specifiek naar hem op zoek gegaan. Hoe was dat om je opa te gaan zoeken? Ja, heel bijzonder. Van mijn stiefopa had ik heel wat verhalen te horen gekregen in het thuisfront. En van mijn biologische opa, daar hoorde ik eigenlijk maar van die algemene verhalen. Dus zo ziet hij eruit, op die foto staat hij. Maar de hele geschiedenis daarachterheen, die was voor mij tot op die dag eigenlijk hartstikke onbekend. Dus het was eigenlijk een zoektocht waarbij ik niet wist wat voor antwoorden ik zou gaan vinden. En dat maakt het wel speciaal. Ja. En dat is opa Lots, hè? Dus dat is de naamdrager van jouw eigen naam ook. Ja. Wat heb je ontdekt over hem? Wat heb je kunnen ontdekken? Ja, wat ik dus ontdekte is eigenlijk waar hij vroeger geboren was. Dus dat was wel leuk om ook te zien dat het een Surabaya is geweest, net als mijn vader waar hij geboren is. En dat het tevens ook gewoon goede vrienden was, of goed bevriend was met mijn stiefopa. En dat ze elkaar juist in de knelperiode hebben leren kennen. Dus dat maakt het eigenlijk een heel stuk hechter en dat zorgt er eigenlijk ook voor dat het eigenlijk wat meer samenhangender is. Omdat het dus wel gewoon een directe relatie met elkaar heeft. Dus dat vond ik wel bijzonder. Ik heb ook natuurlijk een pijnlijke ontdekking gedaan. Dat ook gewoon in een nationale krant hier heeft gestaan in Nederland. En daar moest ik wel even een paar keer voor slikken, want dat is niet hoe ik mijn opa zelf eigenlijk gedacht had. Ik hoorde vroeger de heldenverhalen en die prijs ik heel hoog. Maar we moeten ook gewoon centraal staan bij de gruwelen die ook gebeurd zijn in die periode. En die realiteit, die kunnen we niet onderduiken. Die moeten we ook gewoon eigenlijk accepteren hoe die is. Ja, en onder ogen zien. Ja, exact. En wat voor pijnlijke ontdekking deed je? Ja, ik kwam er dus achter dat hij in de schulden kwam, of in de schulden zat rondom die periode. Dat zal rond de jaren 1950, 1949 geweest zijn. En dat hij dat niet kon betalen, aldoende dat hij zijn dochter heeft moeten afstaan in een islamitisch klooster. Wat tevens de zus eigenlijk is van mijn vader en mijn ooms. En tot heden toe zijn we daar nog steeds aan het zoeken, maar we hebben nog steeds geen resultaat. Ja, dat is een hele pijnlijke ontdekking. Ja. En zo zie je ook dat graven naar het verleden niet alleen maar een makkelijke oefening is om te doen. Nee, zeker niet. Nee. Laten we ook nog even stilstaan bij je andere opa, dus de Indonesische opa. Hij nam net een andere beslissing. Hij koos ervoor om de Nederlandse nationaliteit aan te nemen. En toen de vrouw en de kinderen van zijn vriend, jouw opa Lots, besloten om naar Nederland te gaan, is hij meegegaan. Ja. En zijn ze dus hier in Limburg neergestreken. En nou heb jij ook nog een hele beroemde opa, want het gaat hier om Cor Turpijn. Ja, dat zullen veel mensen, zal dat iets zeggen, omdat hij hier een van de grote Penchaksilat-meesters is geweest. Hem kende je natuurlijk wel, opa Turpijn. Hoe is het dan om deze 2 opa's te hebben en nu het verhaal wat meer compleet te hebben? Ja, heel bijzonder eigenlijk. Ik vond het sowieso vroeger eigenlijk altijd raar om de naam Lots te hebben. Omdat mijn vader sprak altijd over Turpijn en noemde zichzelf vroeger Nico Turpijn. Dus ik had altijd al de vraagteken van, als hij zich vroeger Turpijn noemde, waarom heten wij dan Lots? En gaandeweg ben ik er dus achter gekomen dat de biologische opa dus Lots is. En ben ik ook blij dat ik die naam vervolgens heb mogen aanhouden. En het is gewoon bijzonder. Het is gewoon heel vreemd om toch zo van 2 opa's te hebben. 1 stiefopa die ook voor mijn vader en voor mijn oma gezorgd heeft. En een andere biologische opa die daarvoor heeft gekozen om daarachter te blijven. Soms moet ik het nog steeds laten bezinken. Gewoon,
het is gewoon heel ongewoon eigenlijk om 2 opa's te hebben. Ja. En het is ook tegelijkertijd weer een rijkdom, want niet iedereen heeft 2 opa's natuurlijk. Nee, precies. Ja. Maar goed, het zijn dus vrienden geweest, ze hebben elkaar leren kennen in het KNIL, in het Koninklijk Nederlands-Indisch Leger. Ja. Dat betekent waarschijnlijk ook dat de oorlog een grote rol heeft gespeeld in hun leven. Van opa Turpijn weten we ook dat hij eigenlijk als kind al soldaat is gemaakt door de Japanners. Dus hij heeft een lange periode meegemaakt van oorlog en geweld. Wat deed dat met hem als vader? Wat betekende dat om een vader te hebben die zo langdurig in de oorlog is geweest en eigenlijk zwaar getraumatiseerd is? Ja, ik denk dat hij de oorlog uiteindelijk mee naar huis toe heeft meegenomen. Wat ik vroeger altijd te horen kreeg waren de heldenverhalen. In het leger gediend, hier de vechtsport opgezet en dergelijke. Het is eigenlijk de mooie verhalen. Maar de trauma's en alle dergelijke wat eronder zit en hoe dat in de thuissituatie vervolgens vorm heeft gegeven. Ja, daar schrok ik wel van. En dat heeft eigenlijk tot heden toe nog steeds zo zijn invloed ook op ons gehad. Zelfs op mij, zelfs op mijn broertje, zelfs op mijn moeder. En ja, dat steekt op zich wel, want je zou normaal gesproken denken van goh, het is in het verleden gebeurd, daar blijft het bij, maar daar blijft het niet bij. Het plant zich vervolgens wel voort. Ja. Trauma werkt door in generaties, bedoel je te zeggen. Ja, precies dat. En nou ben jij zo ontzettend moedig geweest om voor de camera, en dat kunnen we ook zien op de expositie, in gesprek te gaan met je vader over het verleden, over de trauma's die zijn doorgegeven. Ja. Laten we samen even naar dat filmpje kijken. Ja, is goed. Voor mij is het goed. Ik heb er begrip voor en ik heb het geaccepteerd en het kan vanuit nu alleen maar beter gaan. Hè? Ja, ik ga het hopen, jongen. Ik wil dat ook zo. Het is gewoon zo. Mijn opvoeding was gewoon, je neemt het aan en daar blijft het bij je. Tegenwoordig is het anders, want je kan er tegenover over praten. Kon ik vroeger niet. Mijn praten was een andere taal. Ja. En dat heeft je moeder mij ook altijd kwalijk genomen. Daar heb ik gezegd van, het gaat niet meer gebeuren. Ik moest zelf tegen mezelf liggen te vechten. Ja. Maar ik eigenlijk, ik heb gewoon met andere woorden, ergens een mooie jeugd gehad, maar ook een hele klote jeugd. Ja. Ik hoop dat het goed gaat met jou, jongen. Ja, tuurlijk. Oké. Nou, Jerzy, dat is heel wat, hè? Ja. Als je dat terugziet. En ontzettend moedig dat je dat voor de camera hebt willen delen. En ook van je vader natuurlijk. Hoe was het voor jou om er dan over te spreken? Want we kennen natuurlijk in Indische gezinnen het zogenaamde Indisch zwijgen. Waarin we de dingen wel weten en misschien ook zelfs ook voelen in onszelf. Maar waar we er niet over praten. En jullie hebben dat zwijgen doorbroken en zijn er dus wel met elkaar dat gesprek over aangegaan. Hoe was dat voor jou? Ja, in het begin heel angstig en gespannen, want ik wist natuurlijk niet wat ik kon verwachten en wat eruit zou komen. En vroeger werd me vaker het zwijgen opgelegd, dus zodoende dat ik het wel heel beangstigend vond om eigenlijk uit die bubbel te mogen stappen. Maar toen ik er eenmaal uit was, ja, toen voelde het in één keer heel wat ontspannender. Ik kon het eindelijk eens een keertje loslaten en dat bracht mij wel kracht en hoop. En om ook de reactie van mijn vader binnen te krijgen, ik wist dat vroeger niet. Ik wist dat het een vechter was. Ik wist dat hij heel vaak gevochten heeft, maar ik wist niet dat hij het gevecht met zichzelf telkens aan het gaan was. En vanaf dat punt toen dat eruit kwam, dat raakte mij diep. A, omdat ik daar heel wat herkenning in heb, maar ook B, gewoon puur omdat hij nou eigenlijk ook die kwetsbaarheid heeft laten zien. We mochten vroeger geen zwakte laten zien, we mochten geen verdriet laten zien en het was gewoon beter om te zwijgen. En mede door dit ben ik er wel achter gekomen dat delen helen is. En dat is ook de generale boodschap die ik graag wil meegeven. Ik gun dat iedereen om dat te mogen doen. En nu je dit hebt gedaan en nu je die stap hebt genomen die zo enorm moedig is en waar iedereen ook begrijpt met wortels in Indië, Indonesië, hoe moeilijk het is om die stap te nemen. Wat zou je tegen andere jongeren willen zeggen?
Gewoon om het te doen. Ik heb jarenlang ook zelf liggen te vechten en het voelt gewoon aan alsof je iets eigenlijk heel hard aan het vasthouden bent. En op een gegeven moment word je gewoon moe en dan trek je dat niet meer. En gewoon eens een keer loslaten en die armen gewoon te ontspannen zonder ze hoog in het verweer te hebben zitten. Ja, dat is heerlijk. Dat biedt verrijking. Ja. En het zorgt ook voor rust voor jezelf. Ja. Ja. Mooi, prachtig. De laatste vraag die ik je wil stellen. Ja. We zijn natuurlijk hier op een herdenking. Het is 15 augustus. Wat betekent die dag voor jou? Ja, herdenken, dat betekent voor mij om na te gaan wat er vroeger gebeurd is. Want om daar niet bij stil te staan, dat heeft er eigenlijk ook mee te maken van, goh, nou dat is vroeger gebeurd en dat is ook de reden waarom dat we hier staan. Geschiedenis is eigenlijk zo belangrijk en zonder dat we daar iets over weten, weten we ook niet wat we nou op dit moment aan het doen zijn en waarom dat we zo gevormd zijn. En herdenken houdt voor mij in van, goh, wat is de oorsprong, wat zijn de gebeurtenissen en hoe kunnen we vanuit de geschiedenis ervoor zorgen dat we een betere toekomst kunnen krijgen. Mooi, mooi. Dus dit is een belangrijke dag voor jou. Ja. Nou, fijn dat je er was. Bedankt voor dit gesprek. Ja, dankjewel voor de uitnodiging. Ja. Stephanie, je hebt een prachtige achternaam, Heihalatu. Ja, klopt. Kun je mij vertellen waar jouw familie vandaan komt? Mijn opa die was kneelmilitair. Die is geboren op Hatu, een dorp in Ambon. En hij is dus met de versie naar Nederland gekomen in 1951 met andere 12.500 Molukkers. Hij was toen al met mijn oma getrouwd en hij had toen al 1 zoon. En toen zijn ze dus vanuit toen Nederlands-Indië naar Nederland gekomen met de boot. Daarna zijn ze opgevangen in verschillende kampen, waaronder kamp Schattenberg en daarna naar Tienray ook. Daar is mijn vader geboren, dus wel in Limburg. En toen zijn ze verhuisd naar Maastricht. En daar zijn ze in de woonwijk terechtgekomen die nog steeds bestaat. En daar wonen ze ook nog steeds? Nee, mijn opa's en oma's die hebben daar wel gewoond in het begin. En op een gegeven moment met een verbouwing zeg maar, zijn ze buiten de wijk gaan wonen. Maar hebben wel altijd contact gehad met de Molukse gemeenschap in Maastricht. Ja. En Heihalatu is ook een bekende naam in het Maastrichtse volgens mij. Je hebt een vader die heel actief is. Ja, mijn vader is ook heel actief inderdaad. Hij is bestuurslid van de stichting Mutiara Maluku. En dat is een stichting, organisatie die binnen de Molukse wijk heel veel dingen doet voor de eigen achterban. Ja. En dan heeft hij een dochter die ook nog eens keer heel actief is. Ook sociaal-maatschappelijk, ja, inderdaad. En kun je heel kort vertellen wat jij dan doet? Want je bent ook zo'n drukke vrouw. Ja, op dit moment werk ik bij Stichting Pelita. Dus daar werk ik nu dik 2 jaar. Dus dat is ook een landelijke organisatie die zich inzet voor iedereen uit Nederlands-Indië. En ik ben regiocoördinator in Limburg. Dus ik reis van Maastricht naar Gennep en crisscross door Limburg heen. En daarnaast nog mantelzorg en vrijwilligerswerk bij de kerk, want geloof is natuurlijk ook heel belangrijk. Mijn opa was ook kerkraad, dus geloof is altijd een houvast en een rots in de branding. Dus ook daar zet ik mij voor in. Mooi, mooi. Ja. Dus jij bent iemand die sowieso al in verbinding staat met onze ouderen, omdat je hen ook bijstaat in je werk. Ja. En dan even naar jouw voorouders. Wat heel bijzonder is dat jij in die zoektocht bij Tracing Your Roots naar jouw wortels, naar je familiegeschiedenis, je voorouders, ben je een foto tegengekomen van jouw overgrootouders. En dat is natuurlijk ook een heel bijzonder, kostbaar bezit wat niet iedereen heeft. Hoe was het voor jou om die foto op te sporen en te vinden? Ja, om er nu echt bewust mee bezig te zijn eigenlijk. Want die foto's of de tekeningen, die hebben altijd bij mijn opa en oma in de woonkamer gehangen. Dus je ziet wel portretten en je weet dat dat hun ouders zijn. Maar naarmate je ouder bent, zeg maar, want ik ben nu 35 en mijn zusje heeft ook al een kindje gekregen. Dus we gaan over naar de volgende generatie. Dan ga je gewoon nog meer stilstaan bij bepaalde producten, artikelen, in dit geval foto's. Waar je meer bewust bij bent wie het nou zijn, welke namen het zijn, dat het de ouders zijn van, dat het de opa en de oma zijn van mijn vader, die eigenlijk helemaal niet gekend heeft. Terwijl wij onze opa's en oma's natuurlijk wel gekend hebben. Precies, ja.
Dus dat was wel heel bijzonder en die hebben nu wel een plekje in mijn woonkamer, zeg maar. Kan je nagaan, ja. Ja. Dus ze zijn nu ook echt bij jou. Ja. Ja, mooi. En je hebt voor de tentoonstelling heb je een collage gemaakt. Klopt. En ook daar zijn eigenlijk jouw voorouders, de vorige generaties, heel erg aanwezig. Laten we beginnen in ieder geval bij een hele mooie uitspraak of spreuk die je erbij hebt geplaatst. Als ik me goed herinner gaat het zoiets als je weet waar je vandaan komt, weet je ook waar je naartoe gaat? Inderdaad, je weet eigenlijk niet wie je bent, je weet pas wie je bent als je weet waar je vandaan komt. Ja. En dat is eigenlijk ook van oké, ik heb bepaalde gedragingen of ik heb interesses ergens in en eigenlijk kan ik niet plaatsen waar die vandaan komen. En wie zijn dan je voorouders geweest, wat hebben zij gedaan? En ja, dus ze hebben zeker een plek gekregen in mijn stamboom, omdat ik die gewoon echt voor de latere generaties en voor het archief wil hebben om het te kunnen doorvertellen. Want daar wordt gewoon vaak niet over gesproken. Het enige wat mijn vader zei van ja, we hebben opa en oma niet gekend. En ze hebben ook alleen maar foto's, dus dan is het ook mooi om daarnaar op zoek te gaan. Mooi, hè? Ja. Ja. En wat ook bijzonder is in jullie familie, dus is niet alleen, zijn er verhalen van generatie op generatie doorgegeven, maar er is ook een lied waarin jullie familie bezongen wordt. Nou, in die zin is het zo dat er wel dorpsliederen zijn, inderdaad. Dus dat is wel het mooie, dat mijn opa die inderdaad overgedragen heeft aan zijn kinderen en zijn kleinkinderen. Dus de dorpsliederen, die kennen wij ook. Mooi, Ja. ja. Nou heb je in je collage heel prominent een gedicht gezet van jouw vader. Ja. En ja, dus zo zijn eigenlijk de generaties helemaal aanwezig in jouw collage. Ja, klopt. Kun je het gedicht voor ons voordragen? Ja, dat zal ik zeker doen. Erfgoed. Generatie op generatie leven wij van dag tot dag. Gedragen door rituelen met onze eigen taal, religie en tradities. Het opsnuiven van alledaagse leefpatronen in mijn twee werelden ondermijnt mijn comfortabele modus en kom ik mezelf tegen. Soms word ik dan rebels en kruipt het bloed vaak waar het niet kan gaan. Een struggle toen ik nog jong en onbezonnen was. En een vleugje herinnering van jeugdige verzet uit vervlogen tijden. Moeilijke momenten ook, waarin ik mijn ouders pijn deed met de inkeer die altijd te laat komt. Zeker later dan ik heb gewenst. Mijn gedachten zijn voortdurend een verwarrende zoektocht naar mijn eigen identiteit, die mij sterk maakt en mij dagelijks houvast biedt. Een opvoeding die mij onherroepelijk wijst op het voortbestaan van mij, mijn volk en cultuur, die ik immer met mij meedraag. Ons erfgoed, veilig opgeborgen, ergens waar ik mezelf ben en sterk voel. Jij, mijn erfgoed, je zit in mijn bloed. Bahasa, Adat en Agama. Prachtig, hè? Ja. Prachtig, ja. En ik kan me voorstellen dat dit zijn de woorden van je vader, maar dat het misschien ook wel jouw woorden hadden kunnen zijn. En dat heb ik dus ook teruggehoord van een aantal mensen, zeg maar, die hier ook de tentoonstelling hebben bezocht. Van Stef, pap heeft dit wel geschreven, maar het hadden zo ook jouw woorden kunnen zijn. Dus ja. Ja, dat voel je. Zo, je voelt het ook. En nu ook hoor, dat ik denk, oh, ik ben wel... je voelt het gewoon ergens. Ja. En dan denk ik, ja, het is wel mooi. Want het emotioneert je. Ja. Kun je vertellen waarom het jou emotioneel maakt? Omdat er wordt niet over gesproken. Dus hij heeft nu wel een gedicht kunnen doen. Hij heeft het kunnen opschrijven. Hij deelt het wel. Maar het doet wel pijn dat hij het of niet kan delen, niet heeft kunnen delen. Maar dat ik het wel kan voortzetten en wel deel. En probeer toch de stem te laten horen. Prachtig. Ja, dat is heel mooi dat jij dat kan doen. Ja. Toch, Stephanie? Ja. Ja. Herdenken, wat betekent dat voor jou? 15 augustus, je bent van Molukse afkomst. Ik kan me ook voorstellen dat er een andere datum ook belangrijk of nog belangrijker is. Ja. Ik denk dan aan 21 maart. We hebben net 70 jaar Molukkers in Nederland herdacht en gevierd. Ja.
Wat betekent 15 augustus voor jou? Ik moet zeggen, sinds ik bij Pelita werk, dus 2 jaar geleden eigenlijk, ben ik pas echt stil gaan staan bij 15 augustus en bij de herdenking. Dus het krijgt nu wel steeds meer plaats in mijn leven, omdat het gaat natuurlijk over alle slachtoffers die in Nederlands-Indië gevallen zijn tijdens de Japanse bezetting. En ik weet ook en ik snap ook dat de Molukkers vaak alleen denken aan of 25 april, de RMS-dag natuurlijk, en vanaf nu ook 21 maart of de datum van de aankomst van de boten toen hun ouders hier aankwamen in Nederland. Maar ook de kneelmilitairen hebben gevochten en hebben geleden tijdens de oorlog en de Japanse bezetting. Dus hebben misschien ook wel vrienden en familieleden verloren. Dus ik denk er nu wel meer aan en zeker aan wat ze dan allemaal niet hebben moeten meemaken. Ja. En je hebt gelijk, hè? De knielmilitairen waren niet alleen van Indische komaf of van Nederlandse komaf, als we het hebben over de onafhankelijkheidsoorlog, die eigenlijk na 15 augustus nog ook heeft gezorgd voor geweld, voor oorlog en voor heel vele slachtoffers. Maar ook Molukse militairen en militairen van andere komaf, zoals zelfs Surinaamse militairen van Timorese, Indonesië, Soendanese afkomst, zaten natuurlijk in het leger. Dus dat moeten we absoluut niet vergeten. Precies. Ik ben heel blij dat je hier was en dank je wel. Graag gedaan. Ja, Roos, jij bent de laatste die ik vraag naar wat jij hebt ontdekt bij de Tracing Your Roots middagen. Ja. Je doet ook mee aan de tentoonstelling. Je hebt een Indische familie, dat is duidelijk. Kun je heel kort vertellen, waar komen ze vandaan? Ja, mijn moeder is in Surabaya geboren. En toen ze 3 maanden oud was, is ze naar Nederland gekomen met haar ouders. Dus de oudste van de familie. Met de boot naar Nederland, ja. En van Surabaya uit vertrokken, hebben ze moeten vluchten? Weet je nog in welk jaar het was? Ja, het was dus in 1958, in het voorjaar. En mijn opa heeft ervoor gekozen om naar Nederland te gaan. Ik weet niet direct of mijn oma daar ook destijds voor had willen kiezen. Maar ze wilde met mijn opa meegaan. Dus ze dachten allebei dat ze een betere toekomst zouden krijgen in Nederland. Ja. En in Nederland kwamen ze zoals zoveel Indische mensen terecht in een contractpension. Ja. In dit geval in Limburg. Waar was het precies? In de Dennen, in Velden. Het is nu Taurus, dus ze sliepen bovenin dan een heel klein kamertje. En daar is mijn moeder eigenlijk opgegroeid. Toen ze 1 jaar oud was, zijn ze naar Tegelen gegaan. En daar woont mijn oma nog steeds. Ja, want je oma leeft nog. Mijn oma leeft nog, ja. Heel dankbaar voor dat ik dus met haar nog die gesprekken kan voeren over vroeger. Ja. Precies, ja. En jouw oma, toen jullie naar Nederland kwamen, uit de verhalen die we hebben gehoord van jou, maak ik op dat zij toch een hele belangrijke rol heeft gespeeld in dat settelen in een land waar ze misschien niet eens wilde zijn. Eigenlijk zoals zoveel van onze Indische oma's. Hè? Die oma's zijn toch heel belangrijk geweest om ons hier thuis in Senang te voelen. Hoe was het voor jouw oma om die overstap te moeten maken van het verlaten van haar geboorteland en dan terechtkomen in een land wat je helemaal niet kent? Hoe was dat voor haar? Ja, ik weet nu wel dat ze het moeilijk hebben gehad en daar is ze nu ook eerlijk over. Maar mijn oma heeft een ontzettend bizar vermogen tot aanpassing. Iedere situatie die zich aandient, daar is ze in staat om zich aan te passen. Dus ze keek alleen maar vooruit. En het was ook geen optie om achterom te kijken. En ook omdat ze een gezin had op te voeden. Dus, en dat zie ik nu nog steeds terug. Dus ze berust zich heel snel in hoe een situatie is. En ze gaat door. En het is misschien ironisch, want mijn opa die wilde graag naar Nederland in 1958. Maar hij heeft zich altijd ontheemd gevoeld eigenlijk, tot zijn dood. Hij verlangde altijd naar voorbije tijden in Indonesië. En mijn oma is eigenlijk degene geweest die in staat is geweest om zich staande te houden en voor het gezin te zorgen. Dus ze heeft een enorme veerkracht, kunnen we wel zeggen. Ja, absoluut. Ja. En dat is denk ik ook wel wat de ontdekking van deze familiegeschiedenis, of mijn eigen zoektocht, mij heeft gebracht.
dat ik besefte hoe krachtig mijn oma was, hoe moedig ze is geweest en wat ze heeft moeten doorstaan. Ja. En hoe kijk jij daar dan als derde generatie op terug? Hè? We zeggen vaak ook van onze grootouders van aanpassen. Waarom hebben ze dat gedaan? Ja, Doordat zij zich zo hebben aangepast, zijn wij nu zo ver afgedreven van onze wortels en weten we misschien niet eens meer wie we zijn. Hoe ga jij daarmee om? Hoe kijk je daar tegenaan? Ja, ik vind het heel logisch dat ze dat heeft moeten doen. En ook gezien die assimilatiedruk, die voornamelijk op vrouwen werd gelegd, die heel heftig was. Dus ze kon niet anders dan zich aan te passen. Maar waardoor deze generatie, mijn generatie, derde, vierde generatie, wel heel erg zoekt naar wat is het Indische in mij? Hè? Wie ben ik nou eigenlijk? Dus ik begrijp het heel goed. Maar waardoor die zoektocht misschien voor onze generatie iets lastiger is geworden. En tegelijkertijd voel ik het wel nog steeds met wat ik zeg, de geur van Indisch eten of heel intuïtief wat het Indische is voor mij. En dat ik nu nog in staat ben om met haar die gesprekken te voeren, dat is waanzinnig dat dat nog mogelijk is. Zeker, dat is niet iedereen gegeven, dus het is een absoluut voorrecht. Nee. Je hebt haar ook gesproken voor deze tentoonstelling. Jij bent ook met haar in gesprek gegaan over het verleden. Zullen we daar samen naar kijken? Ja, dat is goed. Ja. Toen u uw opa voor de eerste keer zag, vond u hem toen direct leuk? Nee. Nee? Ik vind hem afschuwelijk. Ik zelfs afschuwelijk. Oh, oké. Ja, ik kan... Waarom afschuwelijk dan? Ja, hij heeft dingen wat ik niet beval. Een dikke neus, weet je wel. Oké. Ja, zoiets bijvoorbeeld. Okay. Maar meer niet. Dat is mijn eerste liefde hoor. Mm-hmm. Hij kwam altijd bij mijn broers. Ja. Toen was hij nog jong. En ik was ook nog een kind. En hoe oud was u toen u opa voor het eerst zag? 15 geloof ik. 15? Ik ben hier gelukkig. Ja, gelukkig zijn. En niet klagen, maar dragen. En dat heb ik altijd gedaan hoor. Ja, Roos, als we deze beelden zien van jouw oma nog in leven, je kunt met haar in gesprek gaan. Ja. Ze is ook grappig. Zoals veel Indische oma's. Ze is heel grappig. Ze is heel grappig. Ja. En we moeten ook om haar lachen, maar we sluiten er ook meteen in ons hart. Ja. Hoe was het voor jou om zo'n gesprek te voeren met je oma? Ja, heel bijzonder. Ik denk dat voordat ik deelnam aan Tracing Your Roots, natuurlijk was mijn oma heel erg belangrijk voor mij, maar het was ook mijn oma en de familiegeschiedenis. Het was nog abstract en het bleef in die zin op afstand staan. En nu gingen die verhalen leven en zag ik haar als mens en jonge vrouw. En het heeft me veel dichter bij haar gebracht. En dat was heel bijzonder. Ik heb nu een veel intiemere band met mijn oma bijvoorbeeld. Ik ben ook zelf heel emotioneel geworden door dit proces. Ik had niet verwacht dat het zoveel met me zou doen, maar dat deed het wel. En een vriendin zei tegen mij van, het is niet gek, want het is onderdeel van jou. Ik ben onderdeel van die grotere geschiedenis. Ik draag die geschiedenis voort, ik zet die geschiedenis voort. En dat wordt geconcretiseerd, zeg maar, in mijn familie en wat wij als gezin en als familie mee hebben moeten maken. Ja. En ik denk, wat je ook ziet in dat filmpje is misschien ook wel het familieleed. Dus ze heeft 5 kinderen in totaal moeten verliezen. En misschien is dat ook onderdeel van dat Indisch zwijgen, geen idee. Dat gaat natuurlijk heel erg over het oorlogsverleden, maar daar werd bijna niet over gesproken. Dus 4 kinderen op jonge leeftijd verloren. En Joan, mijn tante, op latere leeftijd. En dat draagt ze met zich mee. En dat draagt mijn moeder met zich mee. Dus dat vond ik ook heel mooi om daar ook met haar over te spreken. Ja. En denk je dan dat deelnemen aan Tracing Your Roots, maar ook aan deze tentoonstelling, dat ook heling heeft gebracht in jouw familie? Ja, zeker.
het is heel bevrijdend om er wel over te kunnen spreken en het niet vast te houden. En wat je zegt, mijn oma is heel direct en grappig ook daardoor, maar ze is heel eerlijk. Maar daardoor ontstaan er wel oprechte, waarachtige gesprekken die ons als familie sowieso dichter bij elkaar hebben gebracht. Ja. Ja. En ja, je oma, je bent zelf ook een vrouw. Ja. Voelt zij dan ook als een rolmodel nu voor jou? Dat je denkt van jeetje, ik sta dus op haar schouders. Ja, zeker. En nog meer dan vroeger besef ik dus hoe sterk ze is geweest en hoe moedig ze is geweest. Hoe krachtig vrouwen überhaupt kunnen zijn. Ja. Ook dat besef. En jij zelf ook? Voel je dat je die kracht zelf ook in je draagt? Ik weet niet of ik dat durf te zeggen. Maar ik weet wel, dus misschien, en zij symboliseert dat, waartoe vrouwen in staat zijn. En hoewel mijn opa natuurlijk wel enigszins dominant was en veel besluiten nam, ook binnen het gezin. Maar is zij toch degene geweest die een hele bepalende rol heeft gespeeld in het bestaan en het creëren van een thuis in Nederland. Ja, en dat was nodig. Die geborgenheid was nodig om een gezin hier, een fijne omgeving te creëren voor een gezin. Ja. En zodat ze goed hebben kunnen uitgroeien en jij hier nu ook weer bent. Ja, nee, exact. Ja. Wat betekent herdenken voor jou? 15 augustus is het vandaag. Ja. Wat betekent dat voor jou? Ik denk dat het altijd goed is om stil te staan en te reflecteren op het verleden. Maar als ik denk aan, we herdenken de Japanse capitulatie. Het voelt ook enigszins dubbel. Omdat we nu in retrospectief weten dat daarna nog die onafhankelijkheidsstrijd volgde. En hoeveel bloed er nog heeft moeten vloeien. Dus dat voelt wel enigszins dubbel. Maar ik groeide wel op met de verhalen van... Ja, ik weet niet waarom mijn moeder dat met ons wilde delen. Maar de verhalen van mijn opa, overgrootopa in het interneringskamp in Japan. Hoe heftig dat was, hoezeer hij gemarteld is geworden. Ja, bijvoorbeeld dat hij volgepompt werd met water en dat ze dan op zijn buik gingen springen. En allemaal dat soort gruwelijke dingen. Daar ben ik wel mee opgegroeid. En die beelden wist je niet zomaar uit je geheugen natuurlijk. Dus dat is ook wel waar ik aan denk op die dag. Ja. Dus het is een beladen dag voor jou. Het is wel ook. een beladen dag in die zin. Ja. Goed om bij stil te staan elk jaar? Ja, zeker. Ja. Okay. Ja. Nou, dan wil ik je bedanken voor dit gesprek en fijn dat je er was. Ja, dank je. Dan besluiten we met het lied Hujan van Amber Nefkens. Ditmaal door haarzelf geschreven, waarin ze het levensverhaal vertelt van haar oma, maar vooral de liefde tussen haar opa en oma. Het lijkt me een mooi en hoopvol lied om mee te beëindigen. Ik dank u voor het kijken en wens u een hele mooie en gedenkwaardige dag. Tik, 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 er naar zonneschijn. Ik ben hier bij jou, hier bij jou. Lanjutan, ook al doet het pijn. We gaan nu gauw, gaan nu gauw. Met jou een nieuwe morgen. Tik, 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 nieuwe gebeurtenis. We zijn getrouwd, Barula, hier een groot gemis. Maar het blijft vertrouwd, met jou een nieuwe morgen. Tik, tik, tik,
waar blijft de tijd? Ik was hier bij jou, hier bij jou. Slamat tinggal, geen afscheid. Ik blijf hier bij jou, altijd bij jou. Wat een mooie en dierbare momenten hebben we vandaag weer mogen delen. Mocht je geïnteresseerd zijn geraakt in de tentoonstelling van Daar van Hier, deze is nog te zien tot en met 5 september in het Limburgs Museum. Ik wil iedereen bedanken die vandaag hier aanwezig was en ook iedereen die thuis meegekeken heeft. En graag tot ziens in het Limburgs Museum.